Nee, Marina, nee, Marina is echt leuk, jongen. Is echt een topper, jongen. Die is zo grappig. Eeuw, je stinkt. Ja, dank je. Doei. Ik ben Marina, ik ben 13 jaar en ik ben blind en mijn opa uit Kroatië is er. Oh, lieve Marina, ik heb een klein cadeautje voor jou. Oké. Okay. Mag ik dat geven? Ja. Oké, okay, zo. Zo, welke hand wil je? Ja, maakt niet uit, joh. Die? Die? Of die? Ah, you. Hé, één is er toch voor mij? Oh. Eén is er voor moeder, ja. De andere is voor jou. Maar ik weet niet welke wol je hebben en welke wol mama krijgt. Ik ga even kijken. Eh? Dan moet je eens kijken. Ja? Moeten we eens kijken, dan zien we wel. Wat is er wel? Langzaam kijken. Oeh, mooi. Oorbellen. Mooi. Even kijken, laten we ze even zo hangen dat we ze kunnen zien. Pak ik alvast deze uit. Oh, die zijn mooi. Ja, hè? Even die anderen. Misschien die mooier zijn nog. Luca. Luca, dat is niet voor jou. Oh, die zijn ook mooi. Hè? Wow. Zo. Mama, ik wil denk ik... Welke wil jij hebben? Deze. Ja? Nou, ja. Neem ik deze. Doen we ze straks in. Hala, Jedda. Nou, Corno, die is er ook. Hoi. En dat is een vriend zeg maar, van mijn opa Noma in Kroatië. En hij komt uit Hongarije. En ik heb van hem en zijn vrouw heb ik borstels gekregen van je paard. En die hebben echt een award gewonnen. En ze zijn echt heel goed, want je hebt zeg maar, je kan hem zo doen. En dat is dan voor de haren en al het vel en alles. En gewoon goed voor alles. En je kan ook zo doen. Dus ik ga er denk ik één bij Virginie leggen, één bij Kai en eentje als reserve houden. Dus ja, ik ben er super blij mee. We gaan ze eens testen maandag. Ja. Hé, en wat ligt er nog naast je? Oh ja, dat is van Corno, hè? Ja. Cornel. Want waarvoor is dat dan? Weet ik niet. Cornel heeft een... Oh ja, een baby. Ja, thanks, hij heeft een baby Cornel. Ja. Mali Cornel hebben we. Let's see this. Oh. Oh, wat is het? Het zijn twee shirtjes en een broek. Leuk. Buddy. Cool dude. Cool. And this one I really liked. It's very cool. Look this what's on it. Oh. Which dog it is. Ah, Jack Russell. Ja. Thanks. Zij hebben thanks. Twee Jack Russells, dus we hebben dat gedaan. Thanks. Zo. En wat gaat er vandaag allemaal gebeuren? Nou, we gaan een feestje geven. Want mijn opa die is zondagjarig, dus morgen. En we gaan dus verjaardag vieren en al onze vrienden die komen. Net als dat doen we eigenlijk altijd wel, want dat vindt mijn opa gewoon ook echt superleuk. Dus ja. En wat gaan we eten? Varken. Ja, dat ga ik straks even filmen. Mama, ik klaar zetten. Ik moet jou nog wat laten zien en dan blijf je maar even filmen. Oh, wat wil je me laten zien? Want opa die had een geheimpje. Ja. Dat had ik verteld. Ja? Voor? Nee, dank je. Oké. Wat is je geheimpje? Ja. Doe het eruit. Hoi! Heb ze een nieuwe motor? Nee, doe het eruit. Ja, en nu natuurlijk. Hij heeft hem gewoon gehaald, die rode die hij graag wilde. Wat gaaf! Leuk hè? Nou, superleuk! Ja, dat had opa gisteren verteld. Wat leuk! Nou, ik ga eventjes het eten voorbereiden. Ja, is goed. Oh. Oom Jos en Tante Pie. Tante Pie! Ja, perfect! Yes. Huh? Ja, perfect. Elletje. Hoi! Hi. Hey. Hallo! Pie. Hallo kijkers! Wat heeft hij? Een Feyenoord t-shirt. Oh, leuk! Even iets verder naar achteren, dan ga je beter filmen. Ja, lekker hè? Yes. Mooi hè? Super! En een mooie tas heeft hij erbij gekregen. Fijn hoor. Mooie tas. Even kijken. Ja, mooie tas. Dat is kijk. Leuk. Oh, die ga je zo meteen aan doen weer. Ja. En Luca is heel blij. Jos! Waar is die? Ome Jos. Ome Jos! Maar dan kan je hem ruilen. Wat is er? Over de prijs. Hoi! Hallo, lieve. Dat
dat zijn de kijkers. Dat is voor je leekman. Goedjes. Hoi. Hey. Nou, we zijn dus eerst. Ik wil een wijn. Nou, wijn. Of rode wijn. Hoi, hoi. Ik kom even bij jou zitten. Gezellig. Ja. Ja. Nou, ik ga jullie even de tafel laten zien. Mam. Hoi. Saskia is er ook. Kijk, wacht. Hier hebben we aardappel. Heel die shit. Hier hebben we ui. Zal ik eventjes de... Nee, ik doe even de ding omhoog. En kijk, dit is sambal. Oh, ik laat hem even zwaaien naar de camera. Joehoe. Kijk, dat is zijn voet. Nee. Joehoe. Ah, nee. Oh. Maar we hebben dus ook varken. Nog meer varken. Ah, nee, we hebben helaas geen kop erbij. Maar die hadden we wel gevraagd. En hij zei, ja, we doen de kop erbij. Maar er zit geen kop. Maar maakt niet uit. Maar dus aardappel, ui, varken... Varken, brood en aardappel. Ze heeft net op Pieter schoot geplast van enthousiasme. Ja, maar dat heeft ze. Luca die gaat heel vaak plassen als ze blij is, maar ze plast eigenlijk nooit op schoot. Maar nu wel, maar het was niet erg, want dan heeft hij wat anders aan hebben en nu is ze weg. En de kat die maakt schoot nergens druk op. Dan kan je het echt opvegen. Kijk. Slaap uit de boven. Ja, zeker. Maar Jossie kent allemaal de goede Maxi! Door de trein, hè? Dat is ook echt. En Max staat hier te bedelen. Dan ben je voor net, dan ben je voor. En dat zijn weer de diertjes. Ja! Edgar, de oude baas van Max, heeft net bij de garage aangebeld, dus ze komen zo. Max, kom! Go! Ga kijken! Ga kijken, wie is daar? Wie is die? Oh, zo lief, hè? Oh, Marien, niet op die sokken. Ik heb natte pootjes. Ja. Ja, snap ik, ja. Niet op die sokken. Edgar! Nou, jij ook dan naar Edgar. Joehoe! Hallo, Edgar. Gaat het, schatje? Kusje? Nee, ik heb het goed. Hé, wat heb je een coole pet op? Hé, goed, hè? Hé! Hey. Hey. Hey, schatje. Alles goed? Ja, maar jou? Is voor jou? Oh, lekker! Dankjewel! Kijk eens, jongens! Hoe mooi! Geweldig! Nou, kom binnen! Dankjewel! Kom, Loek! Heb je Ed? Ja. Ben je boos? Ja. Waarom? Ja, Marina heeft mijn staart uit mijn haar gehaald. Edwin, die zei jij... En toen ging ze weer zo... Jezus, dat lampie. En toen zei ze... Ik praat even met mijn ogen dicht. En toen zei ze... Ik ga even een nieuwe staart doen, maar dat deed gewoon pijn. Sodomiet erop. Oh, Marina is echt aan het klieren. Rot op. Helemaal niet. Ga lachen. Ik niks van jou. Nee, ga gewoon. Lekker een ander plagen. Oké. Wie moet ik gaan plagen? Ja, gaat Edwin maar plagen. Dus... Edwin! Nee, maar Edwin is lief. Oh ja. Waarom niet? Jawel, maar op dit moment even niet. Maar wie moet ik gaan plagen? Ja, je vindt mij lekker Tony. Wie moet ik gaan plagen? Je krijgt je vingers aan. Ga Damian maar plagen. Nee, dat is zielig. Hij is lief. Nou, plaag jezelf. Nee, dat is saai. Ja. Zeg nou iemand. Ik wil een slachtoffer, je vader. Papa! Je bent ook boos. Ja. Hallo. 10 seconds, we go to Marie, sodemiet erop met je telefoon. Hey, dat licht is staat aan, hoor. Dan zie je. Ja, maar dat moet van ons, want anders zie je niks op de video. Jongens, zeg maar. Mijn mama is heel vervelend. Nee. Marina is echt leuk, jongen. Ze is echt een topper, jongen. Die is zo grappig. Eeuw, je stinkt. Ja, dank je. Doei. Marie, wat ben jij aan het doen?
Pieter, waar is het voor jou? Ja, 20 jaar geleden. Maar Pie heeft ook veel mooie haar. Papa, thank you. Mooi. Zeg toch niet dat dat voor jou niet mooi is? Nee. Ze neemt het ook echt niet op. Nee. Pie, je bent klaar. Laat het zien. Oh, je bent geen pikkie. Je hebt toch gewoon drie. Want ze zijn nog mooi ook. En kijk eens wat mama heeft voor lelijks op de kop. Ik heb lelijks op de kop. Ik heb dit op mijn hoofd. Ja, leuk. Ik ga nu even tante Sas de haar doen. En ik heb echt allemaal elastiekjes en ik ga allemaal kleine staartjes maken. Maar ja, wacht. Ik ga nu dus even naar beneden. Dus jullie zien zo het eindresultaat, jongens. Nee, wat ga je doen? Tante Sas de haar. Tante Sas. Tante Sas. Wat? Ik sta hem even op je hand. Dat is als haar wordt gedaan. Hier, nu ligt alles op de stoel rechts naast je, Marie. Is goed. Dat is echt wel leuk. Heel stuk van heel niet. Ja, en dat is op vrijdag, zaterdag en zondag na 4 uur. Dan. Ja, ben je klaar? Ik ben klaar. Oké. Okay. Maar je staat zeker aan de hè? Draai je zo. Ja. Oké, nou, dus zitten er nog twee. De mannen gaan wegrennen. De mannen gaan wegrennen. Oh, sorry. De mannen gaan wegrennen, zegt Edgar Marie. We gaan wegrennen. Ze gaat nu naar de spiegel. Even reactie zien. Ja, één dag. Eén dag. Nou, die aan de zijkant zitten gelijk. Ik ben net 12. Aan de achterkant zitten niet aan en niet gelijk. Maar dan kan ik dat hoogste worden. Je bent wel weer net 12. Ja, toch? Ja. Hoe oud moet schat je het inhalen? Oké, jongens, in de poll. Hoe oud schatten jullie Saskia nu? Vul de poll in. Is ze 12? 24? 38? Of 33? Wat schatten jullie haar nu? Ik lig nu lekker in bed, want ik ben echt heel moe. En ja, het is best laat geworden. Maar het was wel echt super gezellig. En ik wil iedereen ook even bedanken die is geweest. Want het was echt heel leuk. En iedereen heeft het als goed naar zin gehad. Ik wil jullie ook bedanken voor het kijken. En ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ja, tot woensdag dan maar weer. Of misschien eerder, maar dat denk ik niet. Dus ja, tot woensdag. Joe! Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Abonneer allemaal op mijn kanaal. En doe een duimpje omhoog of omlaag. Wat je zelf leuk vindt. En ja, willen nou nog meer filmpjes zien? Die zijn hier. En als je die nog niet hebt gekeken, moet je dat even zien. En ik zeg, joehoe!